Hallo guys, gaat met jullie? Alles goed? Bij mij gaat het niet zo echt goed hoor, want ik voel me niet zo lekker. Waardoor ik niet voor jullie kan vloggen guys. Maar zolang ik me lekker voel, zal ik dan weer voor u koken. Lekkers wat ik maak voor jullie, ook aan jullie het wijzen hoe het wordt gedaan. Oh guys, mijn YouTube kanaal is, het is nogmaals geen kookprogramma hoor guys, is gewoon om mijn leven met alles wat ik doe en zo, dus allemaal leuke momenten samen met jullie delen om als een leuke memory te blijven houden, snap je? Dus niet denken dat mijn YouTube kanaal een kookprogramma is hoor guys. Ik doe al mijn best, ik heb jullie berichten gelezen, maar ik kan niet echt erop reageren. Ik zie ook dat velen me vragen om bepaalde lekkers te maken. Het komt goed. Ik ga het wel maken, zolang ik me weer lekker voel guys. Ik voel me echt niet lekker al sinds, wanneer was het? Ik denk begin van de week voel ik me niet lekker. Dus hopelijk voel ik me lekker voor weekend. Dan maak ik mooie leuke vlogs voor jullie, hoe ik lekkers maak. Hey guys. En ja, voor de rest wens ik jullie veel succes met alles wat jullie doen. Ook waar je gaat en wat je doet. Wees voorzichtig. Ja, let op jullie zelf. En we spreken jullie. Ik spreek jullie weer wanneer ik me lekker voel guys. Dus met dit bericht wil ik jullie even melden dat ik me niet zo lekker voel. Want ik weet dat velen van jullie op mijn vlogs wachten. Ja, dus heb ik dan besloten om een kort filmpje te maken. Om even aan jullie te zeggen dat ik me echt niet goed voel. Ja guys. Dus laten we hopen als ik voor deze weekend me beter voelt. Ja. Oké guys, dat was het voor vandaag. Tot de volgende keer. Niet vergeten, like, subscribe, comment en share. Yes guys, bye bye.